Hallo allemaal en welkom op mijn kanaal. Vandaag wil ik jullie laten zien hoe je eetbare sneeuwpoppen kan maken. Voor dit recept gebruik ik ongeveer in totaal 100 gram geraspte kokos en 2 eetlepels honing. Daarna voeg ik 2 volle eetlepels roomkaas toe. Ik voeg de kokos langzaam toe. In de eerste instantie heb ik een volle glas kokos toegevoegd, maar daarna voeg ik het langzamerhand toe, totdat het deeg eigenlijk niet meer aan mijn handen plakt. Dus ik dacht ongeveer 100 gram, het kan meer of minder zijn. Hier kan je zien dat ik af en toe meer kokos toevoeg en verder ga met kneden. Nadat ik het heb gekneed wil ik jullie graag laten zien hoe het qua kwaliteit moet zijn. Zoals jullie kunnen zien kan ik hier een perfecte bolletje mee maken. Ik maak eerst een grotere bol, daarna druk ik het plat en leg het op een plaat met bakpapier erop. Daarna maak ik een iets kleinere bol, rol het, maak het weer plat en leg het op de eerste wat grotere bol. En je kan nu al zien dat onze sneeuwpoppetjes gevormd zijn. Mijn dochter vond het echt prachtig om te zien. Ze vond het ook erg lekker. Vandaar dat ik het ook met jullie wou delen. Nadat we de sneeuwpoppetjes vorm hebben gegeven, smelt ik 120 gram witte chocolade met een beetje zonnebloemolie. 1 koffielepel zonnebloemolie zal voldoende zijn. Daarna bedek ik mijn sneeuwpoppetjes met gesmolten witte chocolade. Het ziet er nu al heerlijk uit. Het overgebleven stukje heb ik gewoon opgerold en ook gedipt in witte chocolade. Met een spatel pak ik de sneeuwpoppen en leg het op een ander blad of bord. En nu zijn de sneeuwpoppen klaar om te vriezen. Ik laat ze 30 minuten in de vriezer en daarna maak ik ogen met Nutella. Ik heb een neus gemaakt, een klein driehoekje met wortelen. En met zwarte sesamzaad heb ik de knoopjes gemaakt, maar je mag alles gebruiken wat je in huis hebt. En zo heb je heerlijke, eetbare sneeuwpopjes. Mijn sneeuwpopjes zijn klaar om te serveren. Je kan ze in de koelkast bewaren zodat ze lekker koud blijven. Ik moet eerlijk zeggen dat de sneeuwpoppen erg smakelijk waren. Wij hadden ze in 1 dag op. We zijn weer in het einde van mijn recept. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat ik jullie weer zie in een andere video. Doei doei!